Kevin Wijmer, was dit precies een wedstrijd tussen twee ploegen die angstig op zoek zijn naar zelfvertrouwen? Ja, zo kun je het denk ik wel zeggen, ja. Ja, het was zeker geen beste wedstrijd. En dat zag je ook heel erg terug in het spel. Maar ik ben in ieder geval wel tevreden en blij dat de inzet en de strijd er wel in ieder geval was. En dan de volgende stap is dat het moet gaan lopen en dat je doelpuntje mee gaat pikken en 3 punten mee gaat pikken. Dan moet het zelfvertrouwen weer gaan komen. Jij was er nog dichterbij, hè? Oh, zag je het? Oh. Ja, ik zag die bal verlengen, net even wegtikken. Dan valt hij net op de lat. Ja, dat is dan ook weer net even de pech die dan ook meespeelt. Maar ja, hij wilde er weer niet in. Strijd en passie vandaag dus wel gezien. Heb je dat eerder dit seizoen gemist? Vorige week bijvoorbeeld. Bij Op Nieuw Zuid. Ik schaam me nog steeds voor wat we daar hebben laten zien. Dus ik ben heel veel blij dat we het wel weer hebben opgepakt vandaag. Ja. Ja, want wat voor week hebben jullie achter de rug? Eigenlijk wel een relatief rustige week. Het is, je probeert alle perikelen van buitenaf en zo. En de geruchten in de wandelgangen probeer je wel buiten te sluiten. Zover dat kan natuurlijk. Maar ja, je moet weer door. Dus we hebben maandag gewoon getraind. Dinsdag wedstrijdje gespeeld. UVS gewonnen. En donderdag probeer je die positiviteit in ieder geval weer erin te krijgen. De sfeer en de beleving en de arbeid. En dat moet je doortrekken naar zaterdag. En in ieder geval de arbeid en de beleving was er wel. Nu het niveau nog. Heb jij en Van Eek nog gesproken na alle gebeurtenissen? Ja, ik heb hem vlak na het weekend heb ik hem even gebeld. Even gevraagd hoe het met hem ging. En hebben over allerlei dingetjes even gesproken. Ik ken hem natuurlijk ook al wat langer. En af en toe nog even via de app. Maar voor de rest... Het is niet dat ik dagelijks met hem aan de telefoon hang, nee. Hou je dan ook bezig met de nabije toekomst van de club? Ik bedoel, ja, daar worden natuurlijk gaan wat geruchten. Wie wordt dan de nieuwe interim trainer? Hou je daarmee bezig? Ik heb namens de spelersgroep word ik er wel in betrokken. Door de TC en door het bestuur in de keuze van de nieuwe trainer. Ik dring mezelf niet op. En ik heb gewoon gezegd van joh, als er nieuws te melden is, dan hoor ik het wel. En dan bellen jullie me maar. Nou, en dat gaat hartstikke goed. Voor de rest focus jij gewoon op de groep en op het voetbal? Ja, want ik speel zelf ook nog niet echt op mijn eigen niveau. Dus ik heb zelf ook nog genoeg te doen. En je moet met de groep aan de slag. Dus hopen dat de kwaliteit die erin zit, dat die eruit gaat komen. Laten we hem dan positief afsluiten. Biedt inderdaad gewoon die strijd en die passie, biedt dat hoop voor de toekomst? Ja. Zeker, in mijn ogen wel, ja. Daar begint het mee. En dan, je kan zo goed zijn als de beste hier, maar zolang je er niet voor wil werken, dan kom je nergens. En dan komen die goals vanzelf wel. Laten we dat hopen, ja. Dankjewel. Alsjeblieft.